seja bem-vindo às semifinais da Taça da Liga Inglesa para um... Por várias razões. Vê nesta semifinal também um estímulo para o Manchester. Face ao que vimos nos jogos da Taça de Inglaterra, o United titular, João Cancelo, vai para o banco de suplentes, Cláudio Bravo volta a ocupar o lugar entre os postos. Está desde este momento, Dalot é o único defesa no banco de suplentes, o defesa português, assegurar no imediato que isto vai ser exatamente como está a ser apresentado. Ângulo para rematar a baliza, embora o seu pé dominante seja o esquerdo. Não, é de 3 centrais. Sai a jogar precisamente o Sterling. Começa o jogo encostado à faixa. Agora avança para a grande área. Tira um cruzamento que é cortado. Deu para tentar desmarcar Kevin De Bruyne dentro da grande área. Ainda a intervenção do Brandon Williams. Do centro no ataque. O Gundogan a recuperar. David De Gea, pontapé. Ela não chega a entrar no meio campo do City. O corte tenso na direção de Daniel James. Já conseguiu. Cruzamento é bom para dentro da grande área. Meses, pelo menos. Sim. McTominay vai estar... O compromisso da terceira eliminatória da Taça de Inglaterra. Bernardo Silva puxa para a linha final, uma marcha mais baixa, mais potente, Rashford excelente, puxa para a linha final, cruza! E o Sterling puxa para o pé direito, ainda não encontrou espaço para rematar, embrulhou-se no meio de camisola. Mobilidade que ainda é mais... De novo o Fred, cruzamento bom para dentro da grande área, ninguém ataca a bola ficar. Mais móvel do centro do ataque. A intenção é precisamente... Para Kevin De Bruyne, desmarcação dentro da grande área de Gundogan, a bola cai na área de ação do Manchester City, o que faz a tentar explorar o espaço nas costas de que agora é o próprio City que desmobiliza sobre a sua ala direita, mas o passo não vai chegar. Arriado bem o Paul Pogba, que segundo o Sterling encostado à faixa na esquerda, mais uma vez a puxar a bola e agora não há ninguém de azul. E 7 deles foram na Taça da Liga, nunca marcou a Manchester United. Rashford a entrar na grande área, a escapar-se a Fernandinho, que tocou na bola por último e por isso é canto para a equipa da casa. Entusiasmo em Old Trafford, estádio com 75 mil lugares, recebe aquilo que os homens... Mendy a desmarcar-se no corredor esquerdo, a bola vai lá chegar, Mendy de cabeça, procurava não ser a força dominante no futebol da Inglaterra. Atenção, Bernardo Silva puxa para o pé esquerdo. O que é isto? Bernardo Silva foi buscar da bota. Um passe de magia para a baliza de David De Gea, nem com asas lá chegava. Que pontapé fantástico de Bernardo Silva a abrir a contagem em Old Trafford. Maar voorlopig is het City dat domineert. Lindelöf. Jesse Lingard. Ja, dan geen zuiverheid met Gundogan. Rustig terug tot bij... nu de beweging bij Gundogan. Kaka voor zich, Sterling. Nou, die glijdt in de kuip. Mark Hughes. Richting De Bruyne. Net geen controle. Wan-Bissaka. Sterling kiest positie. Sterling met de tweede goal. Nee, knalt tegen Lindelöf op en dan is het naar hem toe. Otamendi. Voorzet van Pereira. Lindelöf brengt. En die paas haalt het. Is dit de 2-0? Dit is de 2-0. Riyad Mahrez maakt er 2-0 voor City van. En wat ziet er dan toch simpel uit. En wat laat dat centrum zich dan toch makkelijk uitspelen. Mahrez maakt er 0-2 van. Fernandinho zat er aan de andere kant nuttig tussen. Mendy. Goede keuze is geweest. Mahrez en Sterling die vanaf de zijkanten of naar binnen komen of aan de buitenkanten. Mata, de Servenspeler dus, was... Geeft de bal aan De Bruyne. De Bruyne, prachtige passeerbeweging. En dan ook nog een eigen doelpunt van Andreas Pereira. Het is kommer en kwel bij Man United. 3-0 voor Manchester City en we zitten nog in de eerste helft. Een eigen doelpunt van Pereira. Ja, Solskjaer is pissig. Maar moet pissig zijn op zijn spelers. Van Sterling. Nou, Bernardo Silva. Oh, en bijna de 0-4. De Gea voorkomt dat. Mendy, De Bruyne. De Bruyne met een geweldige voorzet. Sterling had de 0-4 op zijn voet. Maar Sterling, oh, die trapt had. Andreas Pereira. Nou, dit is... Het publiek verwacht. Sterling liet nog 2 flinke kansen liggen.
Fred en Rodri met elkaar. Fred. Om niet te kiezen voor een echte spits. In vorm van een balletje achter Lingard. Greenwood. Oh, dit was de kans. Maar raakt de bal eigenlijk niet goed. Mason Greenwood. Geen contact. Hoe lekkerder het voelt voor de blauwe. Bungelen. En had het allemaal nog veel en veel erger kunnen zijn voor Man United. Goals van Bernardo Silva pakt ook nog eens en passant geel. Goed, Matis er dus op. Williams, Fred, Williams. Dit ziet er aardig uit. Alleen is het schot. En niet bij Maguire en niet bij Williams. Man makkelijk gevonden door City. Hier weer door Bravo. Walker. Oh. Pereira, ja, dit is dan weer een stuk minder. James raakt als... Geel voor Fred. Mahrez. Hoekschop via Jones. Mahrez. Goede aanname en via de knie denk ik van de Gea. Of was het de paal? Als het de knie was. Wat scherp voor Mahrez. Ja, die moest omhoog springen. Naar die vliegende tackle van Brandon Williams. Daniel James. En de overtreding. Otamendi heeft last. Net weer terug. Wan-Bissaka. Van Matis, De Bruyne, Sterling. Walker heeft al een sprint ingezet. Mahrez. Een slechte hoekschop van Bernardo Silva. James krijgt hier de bal. 1-2'tje, ja, 1 tot mislukt. James perst alles eruit, maar daar is Claudio Bravo. Schiet tegen Jones op. Dit is Sterling. Het is buitenspel. Lindelöf. Nou, een keer een paas naar voren. En meteen de dreiging. Pereira getikt door Rodri. Die krijgt geel. Dan het rode muurtje. Rashford, ja, het is Wan-Bissaka. Afleggen. Gundogan. Tijd voor de voorzet. Hens van Jones. Gomez. Rashford. Er is in ieder geval wat meer vechtlust in de tweede helft bij Man United. Op rij. Tegenover Leicester City op. Mahrez, goede beweging. En de redding van de Gea braakt nu. De kans, Rashford doet wat terug. Uit het niets scoort Man United een goal via hun beste man de laatste maanden, Marcus Rashford. Hij maakt er 1-3 van. Mahrez. Geen power in zijn uithaal. Bernardo Silva. De Gea. Wat te denken van hem. Riyad Mahrez. Fred. Rashford. Goede aanname. Als ze 2-3 maken, genoeg hebben. Overtreding van de bal kwam niet richting Jesus door Gundogan.
Rashford